Sandaar zoet, ja, ik hier een buik in haast, maar verder toch een noppelijke dag, de zinnen erbij en dan denk je het is haast maaitijd. Maar dat is het net, want we zitten nog maar 1 januari en de winter komt eraan dit weekend. Wel, joen en vannacht, ja, een wintersbuiken misschien wel. Komen ze op Gledens daar terug, maar ik een paar opkledings, daar terug ik kom ze op Gledens en het komt ik nog mooi terug de temperatuur 0 en plus 2 graden. De wind zuid-zuidoost en die is zwak of matig. Nou zetten we terug naar morgen. Met een dag maar ik een winterse bui misschien wel, of sneeuwbuiken. Vierders de zinnen er ik wel weer bij. En de temperaturen die liggen morgen nog om bij de 4 of de 5 graden. En dat is nog altijd wat aan de hege kant van deze tijd van hier. Maar de wind komt al uit het eerste en het zuidoosten waai. En die wind is zwak of matig. Veel koud aan. Ik denk in het watergebied misschien wel eens even vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de nacht. Lichte frost, min 2, min 3 graden. En dan komt de winter op snijn. Want dan heb ik een temperatuur staan om bij de 0 graden op het Vesterloon, 1 of 2 graden boven 0 in het watergebied en op de eilanden. En verder de zinnen erbij, droeg waar en ik nog wel eens even wat bewolking. De wind die komt dan uit de oostelijke richting waai en die is matig en vrij krachtig, die viel al koud aan. En de nacht volgde ik, maar min 4 of min 5, dat is licht ontmatige frost. Het vroedsel winterbaar op Manje, op Tieze en op Waasje. De temperaturen om en bij 0 in de nachten min 5, min 6. Maar in de nacht van Waasje op Toonsje min 4, dan rint die temperatuur weer een beetje op. Maar het is al wel goed voor de afkoeling van het wetter en een ijslaagje. We maken morgen maar weer even in het Waasje.